even de druk nog even naast. Ze noemen hem voor met de winst een beetje onderhoog. Dat is ook van belang. Door nummer 633. Oh nee, het is start nummer 633. Ik wil dan zeggen, het is nummer 633 met dit zilver. Dat hoor je hebben gezien. Het is wel de laatste startnummer in de voetje. Maar naar 633, maar die stond wel even met 485. Dat is de laatste startnummer in de voetje van de 4,5 ton standaard. Maar ik zie nog veel staan. Dat betekent dat we dus heel erg ruim aan het eind gaan komen van de 4,5 ton standaard. Ja, daar heb ik toch wel een volgende gedaan. En dat toevallig nog 50 bent, dan wil ik niet zeggen dat je er beneden in mag strieken. 50 kilo, ik kan me nog herinneren dat je 40 was. Ja, hallo, maar dat is 10 jaar geleden. En daar heb ik nog een feestje van gehad. Ja. Nou heb ik in twijfel gestaan. Ik denk, hoeveel heb ik toen eens op? Ik heb de rekening erbij gezocht van 10 jaar geleden in de nee. Ja, dan heb ik zeg tegen mevrouw, ben je schrap. Ja, dan heb ik ook nog 3 blagen met en dan zoek ik ook voor 3. Je klaagt er ook in dat er niet geweest is. Maar is 10 jaar geleden ook niet geweest. Wilbert heb ook niks gezien. En die zat hier wel voor de gang voor de barbecue te vrijwilligers over te geven. Ik heb wel op het werk gezien dat de plakkaten gingen. Oh. En dat was met een hele mooie stoel, dus een flip backwards. Maar ik maak een lekker nog over en helemaal nog een flip forwards. En terwijl ik er veel over in de stieke de voetje. Ik stuk hem op de kop de grond en dan de dingen gaan doen. Oh ja. En al die mensen eromheen. Oh. Maar dan stond op de plakkaat bij ons het werk op. Dan komt al op de platen van ze gewoon. Maar dat is in Duitsland op de deur als enige jaar geleden dat is gebeurd. Ja, maar je hebt een harde kop, dat scheelt hè. Met een flink brekkenveer, dat brengt me toch.